Willem Schiphoff van Plaatselijk Belang rint al langer met de plan om. Hij wil graag dat er energie besparen wordt, maar dat ik nooit hoe de besten die het last hebben van het lucht. De vleermuizen die werken met radar. En gewoon wietlucht, dat verstoort het. Nou ja, je herstiveert, dat is een grote trek sneldiek van vleermuizen. En toch een bepaalde deel van het lucht eruit te halen, ja, dan krijg je wat het oranje lucht weer om. Ja, dat is heel goed, blijkt dat van vleermuizen te wezen. Bij Schiphoff Varhoes staat al een vleermuisvriendelijke lanternepeel, maar ik de verluchting in de rest van het dorp met oors. Nou, er staan hier aan deze kant, er staan op beide kanten staan verlichting. Terwijl als het aan de ene kant haast, dat is meer dan genoeg. Hè. Het moet sociaal veilig wezen, het moet verkeersveilig wezen en dan zorgen we dat het gewoon blijft. Maar overbodige verlichting, dat kun je best wel voorthelpen. Het wordt dus juster door in Burgwerd, maar wordt het ook onveiliger. Ik zou net weten hoe het hier is als het donker is. Dus wat dat betreft, jongens, kom ik hier nooit. Op dit kleine dorpje denk ik net dat het vol onveiliger wordt daar toch, ja? Het dorp staat achter de plan, doch ze is net elke nienderwies mooi. Nou ja, je moet die adressen zoeken en meestal hebben we dat nog wel een beetje in de kop natuurlijk. Maar donkerder wordt vooral de nummers worden dan wat moeilijker te zien natuurlijk. Dus jou bent er net zo voor? Nou nee, eigenlijk niet. Ik ben überhaupt niet zo voor dat ze die verlichtingen wat u doen, want ik vind het toch wel belangrijk. Nee, voor Schiphoff zit het wel wat afvallen. Het lucht wordt volle beter stuurd. Er is weinig luchtversmarking. En het lucht wasbroeks, dat zorgt ervoor dat het op plakken komt dat het waar het echt nodig is.